Vinden jullie politiek ook zo saai? Dus we gaan het extra leuk maken. Wat doet u? Ja, ik werk bij de gemeente. Ik ben wethouder. Een van de 3 wethouders van de gemeente Sluis. En wat doen die 3 wethouders dan? Ja, wij zijn eigenlijk het dagelijks bestuur van de gemeente. Tezamen met de burgemeester, dat is het college van burgemeester en wethouders, besturen wij de gemeente, zoals ze dat noemen. De gemeente heeft te maken met een groot budget. Vele miljoenen euro's. En we kijken wat het beste is, hoe we daar het beste mee om kunnen gaan. Ja, voor ons is het natuurlijk best spannend, want 4 jaar geleden hebben we een aantal stemmen gehaald. En we zijn natuurlijk best benieuwd hoeveel stemmen we nu zullen halen. En bent u ook zenuwachtig? Ja, ik ben wel best een beetje zenuwachtig. Er zijn ook verkiezingen gehouden op het Sven College. Daar stond uw partij op de 3e plaats. Telt het nou ook, ja, heeft u daar ook voordeel aan? Ja, we denken van wel. Er is een goed debat geweest op het Sven College. Alle partijen hebben daaraan meegedaan. Er was ook een hoge opkomst. Ik heb toen ook in de zaal gezeten. En het was een goed debat. En ik ga ervan uit, de leerlingen hebben gestemd. De meesten zijn nog niet kiesgerechtigd omdat ze geen 18 jaar zijn. En we maken ze enthousiast voor de toekomst. En ik ga ervan uit dat de jongens en meisjes ook met hun ouders daarover gesproken hebben. We waren de 3e partij. En we hopen dat bij de gemeente ook weer te worden. Gaat u stemmen of heeft u al gestemd? Ik ga nog stemmen. En wie vindt u dat er moet winnen? Ik vind de SP omdat die het best zijn voor de ouderen en de gehandicapten in ons land. De PvdA. En waarom? Omdat ik al sinds dat ik 18 ben lid ben van de PvdA. En ik vind dat ook altijd een sociaal bewogen partij. En of dat ze het nou wel goed doen of niet goed doen volgens sommige mensen. Want ik vind het nog steeds de beste partij. Wie vindt u dat er goed campagne heeft gevoerd? Nou, ze doen allemaal de beste. Vind ik wel hoor. Geen idee eigenlijk. Ik denk dat degene moet winnen die het beste opkomt voor de kleine man, laten we dat maar zeggen. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie nu wat meer over politiek weten. En ik hoop dat jullie politiek nu ook een stukje leuker vinden.